denk dat het wel tijd werd dat Rutte opstapte. Ze niet voor de gewone mensen zijn. Het werd tijd. Afgelopen week is ons kabinet Rutte 4 gevallen. Wij vragen ons af, wat vinden de mensen hiervan? Nou, het zat eraan te komen. Het zat eraan te komen. Misschien is het wel goed, ik weet het niet. Maar ik weet verder ook niet. Een moeilijke vraag, omdat natuurlijk is er een heleboel gebeurd. En we waren allemaal niet tevreden, maar wat nu? Want nou, als Rutte weg is, prima. Maar wat gaat het nu worden? Waar stemt Nederland nu op? Krijgen we dan weer zo'n samenstelling? Want ik vind het allemaal een beetje lastig om daar echt een oordeel over te geven. Nou, voor mij mag het wel. Nou, ik vind niet wat hij zo gedaan heeft, goed was. Nee, ik vind er niks aan. Ik denk dat het wel tijd werd dat Rutte opstapte. Hè? Dat denk ik wel. Maar hoe we alles gaan oplossen, daar ben ik benieuwd naar. Dus ik hoop dat we goede coalitiepartijen vinden. Nou, politiek interesseert me helemaal niks, dus dan ben ik gauw klaar. Want het is een zootje. Al jaren. Wat ik ervan vind, is dat ze niet voor de gewone mensen zijn. Er waren maar twee goede ministers, vind ik. En dat is Peter Omtzigt, hè. Die heeft alles naar boven gehaald. En Leijten, nou, die is helaas weg. En de rest is niet voor ons. Eerlijk gezegd vind ik het wel goed. Dus, want ja, Mark Rutte heeft de laatste tijd niet echt zijn best gedaan. Dus op zich vind ik het wel goed. Hopelijk komt het nu een betere kabinet. Hè? Dus ja, ik hoop dat het beter wordt. En voor de rest kan ik er weinig over zeggen. Nou, dat is geen goede vraag aan mij, want ik hou me daar helemaal niet mee bezig. Nee. Ik denk dat voornissen waard in het kabinet moet komen. Ik weet wel een leuke president voor jullie. Dat is Stefan van Uden. Voor president. Yeah! Kijk, wat er in dit land allemaal verkeerd is gegaan, dat kun je niet alleen aan meneer Rutte verwijten. Het hele systeem is gewoon helemaal verkeerd. Want Rutte die wil wel, maar ja, de ambtenaren, wetten, alles is tegenstrijdig in dit land. Dus daar moet een keer een eind aan komen. En er moet een keer een krachtig kabinet komen die besluiten kan nemen. Want ze kunnen geen besluiten nemen. Dan komt het vast wel goed met Nederland. Oh, je hebt de goede geïnterviewd hoor. Nee. Nou ja, hier weet ik eigenlijk weinig van. Het is maar goed ook misschien dat er weer wat anders komt. Dat is het verhaal. En ja, iedereen loopt nu af te geven op Rutte. Maar die man kan er ook niks aan doen in zijn eentje. Want hij is afhankelijk van allerlei instanties. Dus ja, we gaan het zien. En ik denk ook, wat nu GroenLinks en de Partij van de Arbeid doen, is onverstandig. Het wordt hier ingetrokken, heb ik begrepen, om een motie van wantrouwen in te dienen. Want het heeft totaal geen zin. Daarmee kweek je interesse precies bij in die partijen. Ja, maar ik had ook geen hekel aan, maar ik heb wel een hoop foto's gemaakt. Maar had ook wel goede dingen, vind ik. Ik wil ook niet zeggen van ik ga juichen omdat Rutte weg is. Want hij heeft in sommige dingen ook weer zijn best gedaan. Maar nee, ik weet het niet wat het gaat worden. Dus dan moeten we maar even afwachten. Hopende op het beste. We zijn nu al zo lang bezig. En iedere keer is het zo, we wachten maar weer af. En er worden nieuwe beslissingen genomen. En uiteindelijk komt het eigenlijk helemaal nergens naartoe. Komt nergens op uit. Ik vind het goed. Ik vind het alleen wel lastig. Ja, wie gaat het nu doen? Dat vind ik wel iets lastigs. En dat Mark Rutte terugtreedt, ja, het wordt tijd. Iemand anders mag het gaan proberen. Ja. Ik ben ook wel blij dat het misschien zo gaat. Hopen dat we nu in november mogen kiezen. En dat er dan ook wel wijs gekozen wordt. Dat is natuurlijk nog wel de vraag, hè? Dat weten we allemaal niet. Maar het mag voor mij wel een vrouw worden, hoor. Want ik heb gelezen dat alle vrouwen die aan de macht zijn gekomen in Europa, daar ging het beste met het corona. Het beleid was het beste van het land. Neem bijvoorbeeld in Finland en dan in Nieuw-Zeeland, dat is natuurlijk geen Europa, maar er is ook een vrouw aan de macht gezeten en daar ging het wel stukken beter. Dus ik zou het niet erg vinden als er een vrouw een keer aan de macht komt. Of minister-president wordt, want helemaal de macht hebben ze hier natuurlijk niet. Ze hebben rekening te houden met elkaar. Maar dat er een betere samenstelling komt. Mensen betere, wijzere besluiten nemen.